eerste keer dat wij echt in contact kwamen was toen er in het Hofpleintheater, ik weet niet of het nog bestaat, het is volgens mij een kindertheater in Rotterdam, door de Duitse producent Alfred Biolek een dag was georganiseerd om een Nederlands cabarettalent met hun eigen teksten in het Duits vertaald door Thomas Wojtkiewicz opnames te maken voor de Duitse televisie. Herman van Veen had het toen al gemaakt in Duitsland. En die Biolek dacht, nou, als ik al die cabaretiers bij elkaar, moet je eens opletten. En toen deed Paul van Vliet, onvergetelijk, wij kenden elkaar toen nog niet goed, maar die deed een nummer over Nederland tussen 11 en 5 of zoiets dergelijks. En er zat iemand uit de zaal de hele tijd mee te praten. En Paul die dacht misschien ook dat hij op de drempel stond van groot internationaal succes. Dus die raakte daar behoorlijk geïrriteerd door. En op een zeker moment zei hij tegen die man zo met zijn hoofd zo, kom jij eens hier. En die man die stond op en die liep naar voren. En die kreeg een ongelofelijke beuk in zijn gezicht. Echt een fysieke klap? Van Paul. Oké. Deze anekdote ken ik ook. Dat was echt... Laatste van Paul van Vliet. Ja, maar wat gebeurde er met die man dan? Die sloeg achterover. En ik zei ook meteen tegen Paul. Daar zijn ze in Duitsland dol op dit soort. Jij gaat dat daar helemaal maken. Maar het was, dat was onze kennismaking. Die man? Nee, het was een Nederlander. En die zat een beetje te zeiken over dat hij in het Duits sprak. Want ik weet, die man was waarschijnlijk misplaatst. Die dacht met al die talenten lekker. Maar die kreeg daar alleen maar Duitse teksten voor zijn. Maar Paul maakte daar korte metten mee, als ik het zo hoor. Ja, het was. Het is gewoon een mooie anekdote. Ja.